Ja, we zitten hier vandaag voor de derby tussen Patro Maasmechelen en Hasselt. We hopen voor de toeschouwers en voor iedereen die hier is een aangename wedstrijd. En dat iets te zien is op de wedstrijd en dat iedereen zich vermaakt. Mijn pronostiek voor vandaag is 2-0 voor Patro. Mijn pronostiek voor Patro Hasselt is 2-0. We hebben gelijk het ganse jaar al moeite met te scoren en vandaag is dat nog eens gebleken. En, als een ploeg een beetje inzakt voor het spel te maken, hebben we het moeilijk. En dan wat één klein kansje, wat er komt met hoekschop of zoiets, ja, binnenkant paal, dat hoort er dan nog bij. Maar gezien het ganse verloop van dingen, ze creëren veel te weinig kansen. Ja, en dan wordt het moeilijk. Als je niet scoort, dan kun je niet winnen. We voelden wel dat er een mogelijkheid was. Hè. We hebben een paar keer een half kans gehad, was een half kans. We hebben er te weinig in geloofd misschien in totaliteit. Want ik denk wel, als we deze wedstrijd na 3, 4, 5 weken gespeeld wordt, dan denk ik wel dat we kunnen scoren. Maar de angst zit erin voor die goal te krijgen. En je ziet op de laatste 2, 3 minuten, krijgen we het er allemaal kans in tegen. En dan zou het heel spijtig geweest zijn, maar dat is voetbal. Hè. Patro is een ploeg die inhoud heeft en die kwaliteit zat heeft. Lukt het niet? Ik weet niet. Ik zie Patro niet alle weken, maar in de kwaliteit, ze hebben hier ook alles. Hè. Ze hebben een stadion, ze hebben supporters. Hier is ook een retro. Patro is een ploeg van al jaar en dag. Het is een ploeg volgens mij die kwaliteiten zat heeft en de toekomst ook volgens mij.